Welkom Truc. Live vanuit de Maaspoort. Opus Jocus Liedjesovend. Welkom Truc in de Honenstal, maar nou even geen al de tut voor mij, maar wel schitterende live muziek van de Heersade Band. De grote wereld samen zien, maar ik blijf er altijd heen, want hij voel ik me soeverein. Het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel, wanneer ik aan ven, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel, wanneer ik aan ven, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk. En ik woon al jaren in die stad en ik heb nog geen genoeg gehad. Heb inmiddels toch alles gezien, ze verkloren me veel gek. Maar denk maar niet en ik geen vertrek. Het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel, wanneer ik aan ben, denk wow. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel, wanneer ik aan ben, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk, dan zien duizend mooie leedjes, die zullen voor altijd bestaan. Oh, spreken alle monden woord en het is nog niet gedaan. En nou samen, hè? Het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Alle handjes in de lucht, kom op, tegen één. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow. Dan zien de handjes en nou de stemmen nog, hè mensen, dat kent je allemaal. Het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk. Het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow. Als ik aan mijn stadje denk, het geeft geen woord, wat zeg ik in wat ik voel. Wanneer ik aan ben, doe ik wow.
vanaf nu lekker op de improvisatie over. En dan starten we maar meteen met de moeilijkste band. Goed vreemd. Ja, maar dat is het helemaal. Kom maar op, William. 1, 2, 3, de grootste niks van een man is geen bier meer in zijn kant. Alles zeg ik zet die dolder aan de kant. En is er iets kast kapot, ja dan valt hij zich hield. Maar ben alles helemaal per geval. Lief had hij mee, lief had hij mee. Lief had hij mee, en dan kind ze door wat ze wils. En dan lief had hij wils, en dan weet dat hij iets niet zo geeft. Hij wil geen koffie met geen pak, nee dat vindt hij niet zo sterk. Al dat zeuten, nee dat heet hij niet zo geef. Die pot zijn niet af van mode, is zo koud voor zijn brood. Maar geef hem maar een glasje meer. Lief had hij mee, lief had hij mee. Lief had hij mee, en dan kind ze door wat ze wils. Maar lief had hij wils, en het dat hij iets niet zo geef. Wacht je verenigd, oh hij wil je hem daar nog aan scheppen. En dat vereenigt heel erg mensen. We gaan op Hartje Vrijdag. Gesniks van een man is geen beeld niet in zijn kant. Alles zeg ik, zit dit donder aan de kant. Er is de ijskast kapot, heel aan het veld is zich gerot. Maar binnen alles helemaal per geval. Lief had hij mee, lief had hij mee. Lief had hij mee, en dan kind ze door wat ze wils. En dan lief had hij wils, en dan heeft dat hij iets niet zo geeft. Lief had hij mee, lief had hij mee. Lief had hij mee, en dan kind ze door wat ze wils. En maar lief had hij wils. Ja, zie dat waren voorop, al die van zijn meer, en meneer van zijn meer, we doen het nog eens lief van zijn meer, en dan kind ze doen wat ze wils, en dan lief van zijn wils, en het kan niks niet zo geef. Lief van zijn meer, lief van zijn meer, oh lief van zijn meer, en dan kind ze doen wat ze wils, en dan lief van zijn meer. Blief van zijn Kunnen we nou nog wat makkelijker bandje, jongens? Iets uit Noord-Amerika of zo? Ja, is goed. Leuk. Nog een lied beginnen, joh. Kom, meteen door. Johan Hessen, echt wel.
de zinigste leven. En doet vervelend, ga er maar wat zinnigs doen. En met de hand in de test loopt de stroom op. Alles donker, lampen, hoed, gordijnen dicht. En met een schubbe denkt, ik ga je hoes naar bed toe. Schiet zachtjes in de verte, het verlossen licht. Oh, bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog even en dan begin ik. Er werd duchtig langs de broten. Jazeker, kom maar op die stilstorm, we gaan helemaal los. Oh, bestel maar, bestel maar, bestel maar. Je weet dat ik het niet kan loten. Nog even en dan begin ik. Er werd duchtig langs de broten. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Oh, ik heb niet gehad zo lang leven gewacht. Op de dag die nog pas komen en op de nacht. Om alles wat ik wou, maar wat ik nooit kreeg. En was de deur of te vroeg of te laat voor mij. Dus we wachten op succes en op de mooie dag. Dat ik in de zon en in de zeilboot laat. Ik riep waar ik weer, beroemd en gevierd. Maar tot nou toe heb ik alleen maar geleerd. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. En dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Komt er een dag, dan loop ik door Maastricht. En dan zinnen mensen denken, hey, ik ken dat gezicht. Loop ik over straat en werd nog gerend. Dan hebben de beroemde, ik ben herkend. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Ja, ja, wees er allemaal een tegelen geweest deze zomer. Ik wou even. En denk ook aan de jong. Het was zondag in het zuiden. Er is niks aan de hand. En wat er gebeurde, kun je merken pas in de krant. En de zon op de route, riem alles naar boete. Ik denk ik lief bij de verhalen verzinnen vandaag. En ik huurde de mensen op straat voor gelaag en gebrand. En huur in de verte een tent op muziek goed kwam. En de klok tikte door, ze loog en ik hoor. Ik wil wat beginnen, ik wil wat verzinnen vandaag. En dan gewoon allemaal samen houden staan. 1 en 2 en 1, 2, 10, 4. De zondag ging voorbij. De zondag ging voorbij. De zondag ging voorbij. De zondag ging voorbij. De zondag ging. En deze is voor jullie, hè? Komt-ie. En de zondag ging voorbij. Oké. Het is een grote zaal, er stond tafels en stoelen in de weg. Maar ik dacht, hoe leuk als wij toch, zeker met alle jonge mensen in de zaal, een beetje langzaam naar de grond kunnen en kunnen zakken. En hey, zo meteen op tv, live op tv, het grootste festijn te kunnen laten zien aan de mensen die toezitten, zodat die volgend jaar allemaal als eerste zien met een keertje kopen. We gaan zakken en zakken en zakken, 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 we gaan zakken en zakken en toen ook zakken, we gaan zakken en zakken en zakken.
zakken, weer zakken. 2 en 1, 2, 3, 4. Ja, ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 hey, ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 la. Wij is een boer, het koeien en prei en verkeuren alles door. S'mergens vroeg op, de ganse dag werken en nou zit hij hier, zo zwaar als een verken. En gisteren het mee, nog tot 2 uur gezeten. Alleen zijn jas, dan is hij vergeten. Shit, shit! Is het hier altijd druk? Kermis of niet op den hoog op die kruk? We zijn altijd zelf, echt zo'n stille beroepsvrijgezel. Zien een titel verspillen, vertelt over vroeger het vult gevreten. Alleen, zie de naam, dan ben ik vergeten. Hoenderstal, Loddergieren, Veer de Hershane Band. Ah, jazeker. Oh, snel, Bart, ren. Allemaal lachen dan, hè? 3, 2, 1, kies. En wie maakt de foto dan? Oh, Sanja, goed tegelen. Hoenderstal, Loddergieren, Veer de Hershane Band. Jazeker. De stemmen die zien hoos geteld. Dus wij ruimen nu de bühne op. En dan zien we zuur bij jou terug voor de uitslag hier in de zaal. En voor de kiekers toes, Harry hier nog het laatste nieuws uit de zaal. Nou, of het laatste nieuws is, dat weet ik niet precies, Max. Maar ik weet wel dat het heel gezellig is en daar hoeven we niet heel veel voor te kijken. Er is het wapperen, daar hebben ze het heet. Ja, het is best wel warm hier nu. Maar ik zou er ook net weer in een gek springen. Ja, als het bijna was te lopen is, dan was dat weer, hè. Wie is het? De oven. De oven, ja. Kijk, gezellig. Alleen een beetje warm. Ja, maar daar hebben we medicine voor. Maar ik zie dat ook wel goed, er staan een paar lege glazen ervoor. Als we nu moeten gewoon gokken, wie wordt hier winnaar vanavond? Wat gok sticht dan? Ik vind dat een hele lastige. Ik vind eigenlijk heel veel liedjes leuk. Wil ik het dan anders vragen? Daar hebben ze net 4 winnende nummers mogen invullen. Wat stond op 1? Ik heb 11 op 1 stond. En wat was dat ook alweer? Hetzelfde liedje. En waarom? Ja, er zit lekker swing in. Ik kon hem al meezingen, dus... Dat is altijd heel belangrijk. Dan was hem kunnen meezingen. Ik kon eens even kijken, hey, en deze stof, och gezellig. Zijn er een glas beerkloor en een glas wien. Wie is het zo, hè, deze avond? Gezellig. Ontzettend gezellig. Goeie muziek. Alle 11? Niet alle 11, maar ik denk 8 van de 11 sowieso. En wie staat dan op 1 voor dich? Voor mij, ik heb eigenlijk 2. Nou, dat moet ik ook. Wie staat op 1 en 2? Op 1 doe ze het kleuren. Doe ze het kleuren. En op 2, we pakken even de titel erbij. Niet de soep van mam, maar op een parade. Op een parade. Zie je dat er meer? Dat verstond ik niet. Wat was dat voor dialect? Zie je dat er meer die dat zeggen? Oh, zie je het er meer? Ja. Dat zien er wel meer die dat zeggen. Ja, hè? Maar ik moet ook zeggen, ze hebben ook heel veel fans in de zaal. Ableef? Ze hebben ook heel veel fans in de zaal. Ja, dat geloof ik wel, ja. Ik heb het wel geloven, ja. Dat geloof ik best. En wie gaat het dan voor dich? Wat staat bij dich op 1? Soep van man. En waarom soep van man? Ik vind het gewoon zo leuk. Iedereen gaat mij zingen. Oh!
Veld even wat beer, hè. Ook tijdens de leedjesavond. Ja, sorry mensen van wat ik dit pak heb geleerd. Wat bleef? Nee, dat was even voor de mensen ook een pak van had geleerd. Maar waarom Soep van Mam? Ik vind het gewoon heel leuk en iedereen zingt ook mee. Ik vind het gewoon een leuk nummer. En dat is het ook. Kijk even, kunnen we nog eens wat vragen? Ja, dat kan wel. Hey, deze meneer de neet het genoemd met beer. Wat is ook een favoriet? Op te praten, hè? En waarom? Ja, er zit een beetje swing in. En een Oostenrijkse swing. En een goed ritme. Een boet in het Venlose ritme, vond ik. Dat was zeker boet in het Venlose ritme. Ik zei net het podium leeg is. Dat kan maar eigenlijk betekenen dat we Hols Lieën weer verlost. Dat we dadelijk weten weer de 4 winnende nummers zien van deze Open Jokers 2023. Ik kijk even of ik contact krijg met Max. Want waarschijnlijk dat Max ons heel veel wiezen kan maken als het gaat over de indoetslag. Ja, zeker Harry. En lieve mensen hier in de zaal, de uitslag is bekend. De punten zien geteld. En wie weet binnen nu en enkele minuten weer de winnaars zien van Open Jokers 2023. Dus we vragen nog om rustig te gaan zitten. Zodat je mee kunt schrijven op het puntenbleedje. En dat we dadelijk kunnen weten weer door de hoes gaat met de funds. En welke schrijvers een hoes gaan met de Ad Polks trofee. Neem rustig plaats. Ik hoop dat de jury hier wichtig heeft gestemd. Bart is ze wichtig gestemd. Ja, Fred tegen ook. Dat is zeker. Goed nageteld. Oh, ongelooflijk. Goed, goed, goed. Lieve dames en heren, neem rustig plaats. Even kijken bij de artiesten. Wie is het door? Zie je nog een beetje zenuwachtig of ga je dit? Proost? Ja, dat is een goed teken, Soep van Mam. Dat is een goed teken. Dit uitslag kon ik niet alleen bekendmaken. Dat doe ik samen met 2 hele wichtige heren. De ene heb je straks al gezien en de andere nog niet. Onze voorzitter, de heer Roel Versleyen en van Rivierdaalnotarissen Raymond Martens. Dankjewel Max. Ja. Leef Jokersen en allerleefste Jokersinnen onderwiel dat ook de laatste mensen door ons zitten. En laten we eens kijken of we de zaal een beetje rustig kunnen krijgen. Wat hebben we vanavond een fantastische avond heen mogen beleven. Hier in de Hoenderstal. Ik ga nog dadelijk ook vertellen wie de winnaars zien van de Ad Polks trofee. Die ook dit jaar weer mogelijk gemaakt wordt door Full Account. Waarvoor ons een hartelijke dank. En tevens de winnaars van de funds, de winnaars van de funds, die weer mogelijk gemaakt wordt door de firma Nellesse, midden in het centrum in Venlo, waar we zo ongelooflijk groots op zien. Dank ook. Jazeker, dat is een applaus waard. Maar wat mij betreft, en dat wil ik toch echt wel heel even kwijt, de absolute winnaars van vanavond. De absolute winnaars van vanavond. Dat werd G. Wat waard G in een ongelooflijk goede zaal. ...700 mensen die hebben mij gezongen, mij gedanst, mij gesjonkeld. Nou, de jury die hebben kritisch mij gekeken aan alle 2 of alle 4 die tafels. Fantastisch. Een sfeer die was om door een ringskeer te holen. En daar zijn we enorm blij mee. We hebben de uitslag. En Raymond, nu komt dan wel weer de vraag die ik ieder jaar aan dit ga stellen. Is het allemaal eerlijk gebeurd? Het wordt misschien een beetje voorspelbaar na al die jaren, maar het is weer heel netjes en eerlijk verlopen. Dus ik heb hier de uitslag voor. En hij klopt. En hij klopt. Nou, dan zien we allemaal ongelooflijk nieuwsgierig naar wat een uitslag is. Voordat ik dat bekend ga maken. Voordat ik dat bekend ga maken. Ah, het gaat werken. Dank ook. Wil ik van Och een heel goed applaus. Enerzijds voor de samenwerking die we al sinds jaren en dag hebben met Theater de Maaspoort en Omroep Venlo. Samen met Venlo's Vastelovensgezelschap Jokers. Maar zeker in deze editie voor alle vrijwilligers
van ons schoenvereniging. En deze avond gaan speciaal voor de mensen van Jokes TV die dit mogelijk hebben gemaakt. En dan gaan we nu beginnen met de punten. En we gaan beginnen met een uitslag van de vakjury. En een uitslag van de vakjury, lieve mensen, dit telt voor 40% mee. En dat is veel. Pak ook Buksje erbij, pak de pen erbij, dan gaan we weer. Geen absolute stilte in de zaal. 4 punten van de vakjury voor liedje nummer 7, Waad en Ei. Waad en Ei kreeg 4 punten. Liedje nummer 2 kreeg 8 punten. Uigto. Uigto kreeg 8 punten. 12 punten voor liedje 3, Uigto die Vaatse. Uigto die Vaatse kreeg 12 punten. 16 punten voor liedje 4, Ceremoniemeester. En de ceremoniemeester kreeg 16 punten. 20 punten voor liedje 8, Soep van Mam. En die punten zien voor Soep van Mam. 24 punten. Liedje nummer 10 in Venlo. En 24 punten voor in Venlo. 28 punten. Liedje nummer 1, het Galderkupje. En het Galderkupje kreeg 28 punten. 32 punten. Liedje nummer 11, datzelfde liedje. En 32 punten zien voor datzelfde liedje. 36 punten, liedje nummer 5, Wij blieven wie wij zien. Wie blieven wie wij zien kreeg 36 punten. 40 punten. Liedje nummer 9, Op een parade. Op een parade kreeg 40 punten. En 44 punten voor liedje nummer 6, 1000 kleuren. En Marina Klaassen kreeg 44 punten en staat daarmee op de eerste plaats. En laten we één ding aanspreken. Iedereen die vanavond heeft gestaan, die hebben nog uiterste best gedaan. Die hebben allemaal hun eigen fans bezig. Dus bij huur hier alleen maar applaus en zeker niet van enthousiaste mensen en een boel. Dan komen we bij de sms-stemmen. Dat waren de mensen thuis. Die hebben massaal gestemd vanavond. Massaal gestemd. En ook daar ga ik nu de punten van bekend maken. En dat telt voor 10% mee. 1 punt voor liedje nummer 7, Waad en Ei. Waad en Ei kreeg 1 punt. 2 punten voor liedje nummer 1, het Galderkupje. En liedje nummer 1 kreeg 2 punten. 3 punten voor liedje nummer 6, 1000 kleuren. 1000 kleuren kreeg 3 punten. 4 punten voor liedje 2, Uigto. 4 punten voor liedje 2. 5 punten voor liedje 4, Ceremoniemeester. En 4 punten voor de heren van de ceremoniemeester. 6 punten, liedje 3, Uigto die Vaatse. 6 punten voor Uigto die Vaatse. 7 punten voor liedje nummer 10 in Venlo. En 7 punten voor de dames van in Venlo. 8 punten voor liedje 11, datzelfde liedje. 8 punten voor datzelfde liedje. 9 punten voor liedje nummer 9, Op een parade. Op een parade kreeg 10 punten, liedje nummer 8, Soep van Mam. 10 punten voor Soep van Mam. En 11 punten voor liedje 5, Wij blieven wie wij zien. En 11 punten voor de heren Hoetvelde. Wie blieven wie wij zien. En daarmee staat op een parade op nummer 1. Wie blieven wie wij zien op nummer 2. 1000 kleuren op nummer 3. En als vierde staat nu datzelfde liedje.
Dat brengt ons bij de uitslag van de vastelovensjury. Die wijze vorsten, de DJ's, de aanstaande broedegom en de burgemeester. Die tellen mij voor 20 punten. We zien dus halverwege, het kan nog alle kanten uitgaan. 2 punten. Voor leedje nummer 7, Waar den Ei. Leedje nummer 7 kreeg 2 punten. 4 punten. Voor leedje 8, Soep van Mam. En leedje 8 kreeg 4 punten. 6 punten. Voor leedje 10, In Venlo. En 6 punten voor In Venlo. 8 punten. Voor leedje 2, Uigto. Uigto kreeg 8 punten. 10 punten. Leedje 3, Uigto die Vaatse. En leedje 3 kreeg 10 punten. 12 punten. Leedje 1, het Galdercupje. Het Galdercupje kreeg 12 punten. 14 punten. Leedje 4, ceremoniemeester. En 14 punten gewoon door Beer en Lei van de ceremoniemeester. 16 punten. Leedje 6, 1000 kleuren. 1000 kleuren kreeg 16 punten. 18 punten. Nou begint het langzaam maar zeker spannend te worden. Hè? Leedje 11. Datzelfde leedje. Datzelfde leedje kreeg 18 punten. 20 punten. Voor leedje 9 op een parade. Op het parade kreeg 20 punten. En 22 punten voor leedje 5. Wij blijven wie we zien. Wij blijven wie we zien kreeg 2 keer 11 punten. En dat maakt dat ze bovenaan stonden samen met op het parade 1000 kleuren. En nog steeds hetzelfde leedje. Ja, dan komen we bij de stemmen van de zaal. Voorzitter, als ik nog heel even mag onderbreken, want dat hebben we nog niet genoemd vanavond. Al deze liedjes zijn natuurlijk gemaakt door fantastische componisten en schrijvers. En door mogen ook de hand voorbij, want dat is ook maar weer een uitdaging om ieder jaar weer aan te gaan. En die prachtige arrangementen zijn gemaakt door Wim Naus en Milestone. En zijn vanavond fantastisch gespeeld door ons eigen onvolprezen Hofkapel. En nu weer het spannend. Ja, nu weer het spannend. De punten van de zaal die tellen mij en degene die goed kan rekenen, die had het al lang uitgerekend voor 30%. 3 punten vanuit de zaal voor leedje 7. Waar een ei. Waar een ei kreeg 3 punten. 6 punten voor leedje 2. Uigto. Uigdo kreeg 6 punten. 9 punten voor leedje 3. Uigto die Vaatse. Uigdo die Vaatse kreeg 9 punten. 12 punten voor leedje 1. Het Galdercupje. Het Galdercupje kreeg 12 punten. 15 punten. Leedje 10 in Venlo. En 15 punten voor in Venlo. 18 punten. Leedje 11. Datzelfde leedje. Datzelfde liedje kreeg 18 punten. 21 punten. Allemaal goed rekenen nu. Hè? Leedje 6000 kleuren. 1000 kleuren kreeg 21 punten. Misschien een klein tromgoffeltje, Dick. De bus de ganse over in beeld hoor ik. Bij de nummer op. 24 punten. Voor leedje 4, ceremoniemeester. Voor liedje 4, 24 punten. 27 punten. Leedje 8, Soep van Mam. Soep van Man kreeg 27 punten. 30 punten. Voor leedje 5, wij blijven wie we zien. Wij blijven wie en zien. 33 punten voor op een parade, leedje 9. En dat maakt dat op de parade de winnaar is van Opus Jokers 2023.
Wegelde kieken door de nummer 4. Ineens is het door, de wedstrijd van voor. Klink wie af, maar toch. Het kunt door de B, en rijk is het heen. De is meteen verkocht. In ene kiem doorgeet de heen. Door de muziek van jongen heen. Dat heb ik dat kalge huur. Wie meer, wie moeier het duur. Wij zingen geen, toch altijd weer hetzelfde liedje. Dat hing al dagen in de log. Geef mij precies wat ik zocht. Met vaste lof het kind, dat gaat de genoeg. De dinsdag op het plein, voor gidserie. Dan zing met vaste lof het kind, dat gaat niet te genoeg. Hatsé! Dankjewel! Van harte proficiat met deze geweldige plaats. De 4e plek bij Opus Jokers Liedjes over 2023. En we gaan gelijk door met de 3e plaats. En dat is dat prachtige liedje met die geweldige stem. Die vrouw die hier alleen stond te zingen als instigste vanavond. Marina Klaassen, naar boven, alstublieft. Dat weer toch een kus aan alle kanten. Marina, kom naar boven. Marina Klaassen met 1000 kleuren. Jacques Klaassen was de componist en de schrijver. Hannelore Winter en Laurens Winter. Wie mooi is dat? Marina, laat gewoon proficiat. Een plein vol mensen, wie een bonte bloemenwijn. Veel plezier te wensen, zingen blauwe neuzen bij. Huur ik dan die hoekske bel, slijt kippenvelden bot. 11 keer 11 langs een minerige grot. Duizend kleuren, mooier kan het heen niet veren. Duizend kleuren, uit het stoor wat een gebeuren. Ze mien op hele snoet, milgen springend hoed. Dat kan wies vannacht nog deuren, want die vaste lovenskleuren lopen uit. Allemaal! Duizend kleuren, mooier kan het heen niet veren. Duizend kleuren, uit het stoor wat een gebeuren. Ze mien op hele snoet, milgen springend hoed. Dat kan wies vannacht nog deuren, want die vaste lovenskleuren lopen uit. Op in alle Nou, is dat een fantastisch nummer of is dat een fantastisch nummer? Marina, samen met Tine Pap, wat moet geen gruur zien vanavond een feestje. Geniet ervan. Marina en Jacques en Hannelore. Waar zit ze ergens, Hannelore?
rechts, door, ja. Proficiat hè, geweldig. En we gaan door met liedje nummer 2. En ja, ik hoop dat ze in Velden genoeg Wuilenspolitie het komend seizoen weten te mobiliseren. Want hier komen ze hier, de mannen uit Velden. Wij blijven wie wij zien. Dion Jeuken, Duncan Nikkelen, Jason Hapmans, Niels Vesjes, Tuur Zumdik en Willem Koopmans met de componist Hai Gerrits en de schrijver Mirte van Dijk. Wij blijven wie wij zien. Proficiaal mannen. Laat gaan. Hey, iedereen mee, hè? De boeren zullen dinsdag wel gaan staken, want de stikstof is voor ze zich druk te maken. De optocht heeft dit jaar en lang niet. De wagens op en eco-batterie. Maar één ding is zal blijven, dat is beslist. De vaste loven in ons wel nog wie het is. Wij blijven wie wij zien. En maken ons niet druk. Als denkt de wereld op de kop, er is niet meer stilstop. Wij blijven wie wij zien. En maken ons geluk. Dus laat ze maar geweren, want we zullen nooit verleren. Zoals het is geliefd. Wie in Velden was de loop het wit gevierd. Wij blijven wie wij zien. En maken ons niet druk. Als denkt de wereld op de kop, er is niet meer stilstop. Wij blijven wie wij zien. En maken ons geluk. Dus laat ze maar geweren, want we zullen nooit verleren. Zoals het is geliefd. Wie in Velden was de loop het wit gevierd. Wie in Velden, wie in Velden, wie in Velden was de loop het wit gevierd. Man, oh man, oh man, wat zal de Wuilens groeiers op ook zien. De mannen uit Velden. Wie geweldig is dat? Ik denk dat de burgemeester die vanavond al op de stoel stond, morgen de agenda gaat leegmaken. Die gaat een feestje vieren in Velden. Geniet ervan en we komen ons nog heel dik tegen het komend seizoen. Maar We hebben weer waanzinnige winnaars. En wat een sfeer hier in de zaal, Harry. Wat een ongoed hebben we gehad. Van Sloot komt Albert Zwieren. Dan kan dit joh net iets anders klinken, maar het klinkt wel fantastisch. ja, dat was een geweldige aftrap van Open Showcas Leedjesavond voor de Vasteloven 2024. We gaan ons in elk geval zien op 11 november op de Merit voor het stadhuis voor het inscheten, want dan gaat het pas echt los. En dat doen we op de Merit, maar zeker ook op een parade. We zien ons, dank u wel.